komen we het programma Gewest Friesland. Dat programma dat liet Frieske reportages zien, zat die jaren en jaren west haar in het programma van Gewest. Dat Gewest op de nationale televisie, die hellen we uit het archief en die liet we hem dan eens een keer zien. Nou hebben we nou een programma, want de makker van de meeste van de Frieske reportages, dat is Johan van der Zee. En Johan die had een paar eigenschappen, dat moet ik je even uitlezen, een paar eigenschappen dat hij hobby's, dat vindt hij leuk. En een van die leuke hobby's is de houthelling van Roelof van der Werf in... Ja, hobby. Zij woonden door houtbouw, dat soort werk. Ja. En daar wie Roelof, die wie daar een groot voorvjochter van. Ja. En die een prachtige helling. Ja. En dat Swolsman, weet ik wat, dat is een hele historie. Ja, dus de familie Swolsman had jet iets gehad. En Roelof van der Werf, dat is een van de meesten die de scootjes bouwden, afzien, heid en pakers bouwden scootjes in Drachten. Ja, hij is in Warkum te lonen gekomen en we zien hier aan het werk op de Helling de Hoop. Maar wat ik bedoel is, we hadden er wel meer reportagemakers. Ja, zeker. Ja. Nee, maar dit is wel een van mijn hobby's. Ik bedoel, houtbouw. Ik ga maar Roelof in Indonesië geweest. Oké. Want hij had er echt houten schepen mee gebouwd. Ja. Deze uitsturing is dit programma is 2 keer uitgestuurd. Ja, waarom? Omdat bij de eerste keer dat het uitgestuurd was, zie je de man van Doewin ondertitels, dat je maar kaartjes. En dan moest dus een titelregisseur hier dat. Ja. Die moest die kaartjes er in een apparaat stoppen. Ja. En die zit op een wc. Ach, ja. Dus het waren uitgestuurd en het meest had het verstaan, want Roelof en ik praten Fries. Ja. En we hebben vooral wel gekregen dat op kosten van de titelafdeling steeds maar is het nog een keer uitgestuurd. Hij is 2 keer uitgestuurd. Hier komt er voor de tweede keer. De reportage uit 1980 over de houthelling van Roelof van der Werf in Warkum. April 1980. Een hoogaasjacht is te water gelaten na een reparatie op de werf in Warkum. We zijn hier nu op de scheepswerf De Hoop. En deze helling die is al... Een scheepswerf die ik helling, hè? Dat is hetzelfde. En die is al heel oud. Het is al meer dan 200-300 jaar oud, denk ik wel. Ik ken aan die bordjes die hier voor hingen. Hij misschien wel jongens straks. Nou zullen we er straks nog wel even. Daar zie je op hoe oud die helling wel is. Alle mensen die hier zitten, die staan op die bordjes de namen van die mensen. En op deze helling hadden ze vroeger schepen gebouwd. Dat nemen ze kofschepen. En die broeken ze, krijgen dat ze nou coasters hadden. Die varen langs de kust. Coaster betekent kustschip. En die varen dan langs de kust naar alle landen, naar Denemarken, Engeland en Frankrijk. En ze hadden vroeger ook vrachtschepen. En die werden hier gebouwd. Dat waren hele grote houten schepen. En toen we hier op een gegeven moment kwam Napoleon in dit land. En toen mochten die schepen net meer varen uit Nederland wij. En toen werden die schepen weer niet meer gebouwd. En toen hadden ze daarna hier viskerschepen op deze helling gebouwd. En de hulppotten van die viskerschepen die hier gebouwd binnen, die varen nooit nog. En die man die ze bouwden, die heette Ulbe Swolsman. En daarom hier deze helling nou ik Swolsman schreef in mijn De Hoop. Omdat die man hier vroeger zitten had en die had deze helling heel bekend maken. Sinds 1977 wordt er weer volop gewerkt op de werf in Warkum. Er zijn al een paar houten schepen gebouwd, maar restauratie- en reparatiewerk en bijvoorbeeld het maken van een nieuwe mast maken toch wel het hoofdbestanddeel uit van het werk dat Roelof van der Werf er met zijn 3 medewerkers doet. Roelof van der Werf huurt het bedrijf van de stichting Zwolsmans Scheepstimmerwerf De Hoop te Warkum. Vooral hebben we proberen het moderne met het ouderwetse te combineren.
Dus van vroeger binnen de goede dingen die wij net voortgooien. Maar we trachten in elk geval ook zo volle mogelijk moderne middelen erbij te betrekken. En dat mag, daar vindt de stichting... Dat is geen enkel probleem, nee. Wij zijn er heel vrij in het aanschaffen van onze eigen machinerieën. Ja, de enige voorwaarde die het eigenlijk stelt is dat we geen polyester skippen bouwen kunnen. Heb je nooit het gevoel dat je in een museum werkt? Nou, ik had het gevoel net. Nee, er wordt wel vaak verwacht dat het hier een museum is, maar dat is het in elk geval net. Ik had het gevoel net. Daarvoor ben ik er eerst volle mee bezig. Ik merk me altijd de dagelijkse problemen die je hebt. En dat je zorgen moet dat er werk is en dat er werk kleer komt. Dat er yield komt. Dus ik ga weinig gevoel dat ik in het museum zit. Het is een Joodaars bedrijf. Ja, absoluut. En daar doe ik dus de best voor. Het probleem is vaak in het begin kwestie. Wij moeten zelf die investeringen doen in die machinerieën. En dat kost een berg geld. En we zijn een heel jong bedrijf. En we hadden die centen gewoon net. Dus we moeten zijn erin van de jaren moeten wij alle machinerieën en alle middelen van deze tijd maar we vergaren. Geen museum dus. Alleen op zaterdagmorgen van 10 tot half 12 is het publiek welkom op de werf. Dan maak je je boord nek. Zo. Dan lopen we dicht. Dan zetten we deze kieltjes, die zetten we hier wel. Dan kan er zo min mogelijk stoom uitkomen, dan worden de flankjes straks hartstikke warm. En dan spannen we hem daar weer doorheen. Zo, want dat werkt zo. We kunnen hier eens zien hoe heet het er is. Je zit maar die hierheen komen. Een meter. Je zit een meter op. Ja. En er zit een geel streepje, als de piloot erbij staat, dan is het precies goed. Zo, hier is 0. En nu zit er op het gele streepje, nu de temperatuur in de kist heel goed. En dan wordt het hout straks vanzelf warm. En hier zit de kachel. Ja, die maak ik ervan. Ja. Zo. Is dat net gevaarlijk? Nee, dat is wel niet gevaarlijk. Hier gooien we hout in. Weer een keer erin uit. Hup. Ik met je spaken zitten. Zo. En door hier zit wetter in. En dat wetter wat hierin zit, dat komt ik in die kachel. Hier via die buis. En dan zit er al je wetter in buizen, al je buizen in, er zit wetter in. En door dat wetter, door die buizen, kan het vuur er belangs. En dan wordt het wetter hartstikke warm en dat is verdampt. Krijg je dat je mem koffie maakt het nu? Of thee, dan fluit het zetteltje en dan dat is ik damp. Stoom. En dat komt er terug in die kisten. En staat we aan de werk. Het wetter dat halen we hier uit. De mast die van Oregon Pine is gemaakt is 16,5 meter lang en weegt ongeveer 400 kilo. Deze score wie krijgt groot genoeg om in een kof in te bouwen. Zo groot wie een schip. Dus dat het schip kleer weer, dan wie dus een hele score, dus hier vol met schip. Zijn ze scoren dan meer wie een groot schip eromheen. En als ze dan de kiel van zo'n skiplijn, die kwam hier op te lezen. Hier kwam de achterkant van de kiel op te lezen en de voorkant van het schip dat wie hier. Dus hier weer de achtersteven van het schip en daar weer de voorsteven. En dan bouwt het zo breed dat het schip nou correct door de dwarren koert. Het hele voorschot dat kan eruit. En dan koert het schip er nou correct doorheen en dan gaat het zat te wetter. Naar voren zo scheef, naar beneden tot de wetter. En je hem kennen daar, als je hem naar boven sjouwen, dan kan je hem in de balken al je gaten zien. Hè? Ja. Hier in al die balken op de zijde ik, daar in die balken, daar beneden ik. En die gaten die zitten erin, om wanneer ze het schip bouwden, dan moesten ze die planken eromheen bogen. En dan zitten nou geen spanten in het schip. Dus die planken die moesten wel op hun plek blijven. En daar zetten ze al je stokken, al je kriskras erin van al die balken naar de planken toe. En die stokken die worden met speakers daarin verslaan. Dus dat zijn al je speakergaten die je hem daar ziet. Die in de rin van per 100 jaar er al een inslaan binnen. Zodat men die er al in komen. En dan kunnen we nog hier wel even in een keer. En ik zei, krijg dus... Kom van mij. Ben we er al jaren? Zo, hier hebben we, ik vertelde straks in dat hier een paar skippen die hier vroeger gebouwd binnen. Nou, die is hier gebouwd. Dat is een boeier, die had ze vroeger gebouwd van een man uit Engeland, hier. En die is nu hier weer om en we hopen dat die weer opknapt worden kan.
En die is hier ook gebouwd. En die is als een viskerskip gebouwd. Die viske hier in Wieringen. Dat is een plakje aan de Waddenzee. En daar viske dat skip vroeger. Nou, dan zijn we nou een plankje uit de kist, Harry. Maar er net hierbij komen. Ja? Ik maak er even vlug del in kennen, hè? Want anders dan wordt het te kort. Dus ik maak daar in kennen. Maar je op denken, hè? Een paardje doorheen. Paardje, ja. En het is hartstikke heet. Zo. Ja, dat klopt. Dan zet ik hem eerst aan del. Dan doe ik de liemtang er even op. Kijk. Zo, dan maak je maar zien. Oh, die begon vaak toen zo heen. Je moet hem langzaam aan het opboegen. Je nooit er al daar loopt. Ze krijgt wie er hier net op, no? Ja, dit waren beter dan. Dan kun je hem heel aan behoeven. Nou, direct kraak. Nee, net direct kraak. Hij bloedt mooi zo. Oh ja, direct. Zo, en als het nou dadelijk, nou hoor ik hem hier zo beter, maar normaal zet hem vast, mijn liemtang was op het skip vast. En als het dan koud is, de hele planken koud is, dan bloedt er in precies hetzelfde model steen als nou. Dan ken je er net weer waarom. Wij zitten nu met dit oude soort skippen, deze traditionele houten skippen. En die kans moeten wij aangrijpen om opnieuw weer de kennis van de houtbouw onder de knippel te krijgen. Een kennis die zonder de eeuwwisseling tot stilstand kwam is. Die is net ontwikkelen. IJzerbouwers ontwikkelen. Ze kennen op een zeer rationele wijze ze ijzeren skippen bouwen. En die kennis hebben wij net meer in hout. Die is tot stilstand komen. Die moeten wij opnieuw weer oppakken. We moeten net denken dat wij het nou vangen in deze skippen. Nee, houtbouw, als dat een toekomst had, dan moeten wij er methoden voor ontwikkelen om het vlot te bouwen. Om het goed te bouwen, op een goede manier en op een lange termijn. Dus net dat het skip met 3 jaar verstikken is, maar het moet sterk wezen, met goed wezen, met zeewaardig, met vast zijn functie geschikt wezen, waar er in plaats wordt. En dat kan krijgelijk goed met hout als met ijzer, dat is geen enkel probleem. Zo'n sledehelling, zoals we op de Hoop nog gebruiken, is zeker geen modern hulpmiddel. Het nadeel van deze methode, waarbij het schip op een slee wordt vastgezet en op die slee uit het water wordt getrokken, is dat het erg langzaam gaat. Dakboord. Stuurboord. Zet hem even op de vingerlingen vast. Dan duw ik het schip achteruit zo meteen. Dan moet je hem denken dat hij er een beetje netjes tussendoor gaat. Hè? Ja. Dan pak ik pikhekje en dan kan ik langs de steen vielen als er een midden zit. Ja? Ja. Hier wordt het voorschip met een touw vast op de slee getrokken. Dan het achterschip en daarna wordt de slee via een katrol aan de lier vastgemaakt. Even glad maken. Pas nu kan er langzaam getrokken worden. Als er tenminste naast de slee nog glijbalken liggen die ervoor zorgen dat het schip niet kantelt. Deze oude methode heeft ook een voordeel. Het hele schip is tot de kielbalk voor reparatiewerk bereikbaar. Roelof van der Werf wil het goede van vroeger combineren met het praktische van nu. Vandaar dat hij plannen heeft een karhelling aan te schaffen. Een volgende stap
op weg naar een nieuwe ontwikkeling van een oud bedrijf. De helling van Roelof van der Werf in Wark. Prachtige beelden ben dat man, ben heel druk aan het werk, schitterend verhaal. Nu eerst eens krijgen over taal. Je maken dan ik alweer hele mooie reportages over dialecten en zo. En we hebben een heel oud filmpje van uit 1970. Dus is ik nog zwart-wit, zeg maar zeggen, over dialect, over het Friesk. Dat is, ja. Vonden ze dat in Hilversum bijzonder? Ja, nou ja, en als dialect of taal, dat vind ik altijd nooit. Maar ja, dat weer bijzonder. Het weer, zeker Friesland, dan is het echt een taal. Ja. Nou hing het verhaal op aan een gouden muntje. Ja. Hoe schiet dat precies? Nou, ik weet het net meer precies hoe dat ziet, maar wij hadden een eindredacteur en die kwam van het Fries Vrij Volk. Ad Koolwijk heet de man. En die hier daar een keer in zijn Vrije Volktijd een verhaaltje geschreven. Ja. En die vond in het begin dat hij eigenlijk bepalen moest wat voor onderwerpen wij maken. Aha. En die zei tegen mij, nou, dat is een mooi verhaal. En nou, dat heb ik doorheen. Ja, 3 minuten en 12 seconden door. Langer moest ik net. maar het speelde hem daar ergens bij de Hommerts die omkrieten op een borkerij speelde te mogen. Ja, prachtige beelden omheen maken, want er moest wat omheen maken worden. Een gouden rijder, een munt uit 1749 die nu al ruim 2 eeuwen, vele geslachten lang, in een boerenfamilie van moeder op dochter is overgegaan. Dat is de romantische geschiedenis die zich afspeelt in Zuidwest-Friesland. Het begon 2 eeuwen geleden in Oppenhuizen, een dorpje niet ver van Sneek. Een vader telde zijn geld en een klein meisje keek toe. Het verhaal over die munt is ons verteld door de heer Bakker uit Kjerkwerd, een familielid. En hij doet dat in de taal waarin hij het verhaal altijd heeft verteld, in het Fries. Papiergeld weer doen net, dus alles goed nog in een klinkende munt. Dat bewaren wordt in een geldbankje. De man die legt dat op het tafeltje voor hem en hij telt het naai. Onderwillig wordt het een famke van Saïzier en Antje om hem heen. Zij krijgt dat puntje en zij verneemt dat er nou wat in zit. Ze zei in die heid wat er nog in zit, maar ik dat wel hebben. Bij jou zei je heid, maar er zit daar niks meer in. Nou, ze zei ja maar eens. En ze haalde het famke daaruit dat puntje bij een gouden rieder. De man die krijgt je rieder in de hand. En die zei, Antje, deze rieder is nou voor die. Verder wees mij en bewaar hem. En als je in lettertijden is weer een famke krijgt dat brechtje jet, dan moet die hem hebben. Krijgt die brechtje, letter weer een famke dat Antje jet, dan is er voor haar. En samen moet hij teruggaan van een mem op een dochter en van een naam op de naam. Hij mag net verkocht worden. Ooit net als in een uiterste noodzaak en dan alleen voor het nodigste levenonderhoud. In Spannenburg op een grote boerderij woont Brechtje Keulen-Wester. Zij was de laatste bezitster van de munt. Onlangs trouwde haar dochter Antje. En Brechtje besloot toen Antje die kostbare munt te geven. Dit is de bewuste gouden rieder die oors net vet maai, dan dat er helemaal niks meer is. En oors met er een traditie bloeien van Brechtje op een Anne. En verder laat het de man die zelf was de maai was.
Maar ik hoop als de meneer horen zast. Dank wel. Zwart-wit, maar wel Friesk, want die man woonde net oors. Nee. Want in die tijd dien je hem dat. Dat deden we net. Nee. Nou ja, als ze erop staan, daar had Betse Steenstra van de Volksrechtsschool, die had toen gewoon weigeren om Nederlands te praten. En daarna heb ik zijn, we kennen ondertiteling. Ja. En later heb ik meestal vrij wat we in praten. Ja. Zo'n bandje aan het watchen op een borkerij, zeg maar. Ja. Regisseer je hem dat dan? Ja, dat regisseert me wel. Ja. En volgens mij weer dat band van de Lanjere. Ja. En dat weer de jonker uit Sint-Niek. Oh ja. Van IJsinga. Ja. Want dat weer de baas van de borkerij. Had ik me goed in het zin brengen. Ja, dat koos een lietsmuntje, dat kon er wel heel wat budgetten. Ja. Goed. Dat we een van de reportages diskwam uit 1970, die we hem zelden van het programma van Gewest, dat Gewest. Doordat we na een week weer, ben we er weer bij het programma Gewest Friesland.